Rotterdam, jouw stad, jouw stem, jouw wethouder. Jouw stad. Jouw stem. Jouw wethouder. Mijn wethouder moet zorgen dat alle Rotterdammers één worden. Dat we met z'n allen kunnen genieten van deze prachtige stad. Mijn wethouder. Mijn wethouder neemt jongeren serieus. Mijn wethouder is van mijn tijd. Mijn wethouder maakt het makkelijker voor jongeren om in te stappen in de kunst- en cultuursector. Mijn wethouder geeft jonge ondernemers en jong talent een kans en beloont doorzetters. Onze wethouder moet de stem zijn van de jeugd. Wij moeten meepraten, we moeten meebeslissen. Met een nadruk op moeten. Dat is wat er moet gebeuren, want wij zijn toch de toekomst. Mijn wethouder doet. Het wordt tijd dat wij de politici daad bij woord laten voegen. En daar moet mijn wethouder voor zorgen. Dus ga naar www.jouwwethouder.nu en organiseer jezelf, je school, je vrienden, whatever. Ga ervoor, laat die kans echt niet voorbij gaan.